tears are on tour. The lights in my face. Every city's a blur, but I love the race. Morning, zondag, bijna 11:30. Leuk dat je kijkt naar deze video. Ik ga zometeen naar Alphen aan de Rijn om te slapen met bus. Want ik ga morgen naar Londen met een school uit Alphen aan de Rijn. Ik ben eventjes mijn papier aan het uitzoeken. Want ik heb weer een buitenlandreis. Dus dan heb je altijd een boel zooi mee. Hier het hele reisprogramma. Het is voor vandaag en voor het hotel van vanavond. En ik heb natuurlijk mijn ritopdracht, leerlingenlijsten, kofferlabels, reservering voor de trein. We gaan de heenreis met de trein en de terugreis met de boot. Irish Ferries ben ik ook nog nooit mee geweest. Dover-Calais. Ja, dat is wel gewoon hetzelfde. Soms kan je ook op Duinkerke aankomen. Dan hebben we nog de groene reisbladen. Deze is voor Engeland en deze is voor België. Want we gaan dus via Calais, dus kom je door België. Frankrijk ook trouwens. Goed, sleutels van de bus. Gaan we de bus even klaarmaken. Cockpitje schoon. Heel belangrijk even de stoel en de spiegels goed afstellen, want anders krijg je rugpijn en zie je niks. Ja. Mijn kaart erin. En ik wil nog heel even controleren of alle watertanks gevuld zijn. Nou, ik ben hier al eens eerder geweest. Ja, ik heb vorig jaar dus exact dezelfde rit gedaan. En toen ging dat helemaal raar met parkeren volgens mij. Ik weet dat ik hem gewoon bij Van der Valk op de parking kan zetten. Kijk, daar rijdt al een busje van de Valk. Ik geef ons even vooraan. Dat is aardig. Het is die druk. Dank je. Nou, dan kan je natuurlijk geen parkeerplek vinden. Oh, dit is ook echt de ingang van Avifauna. Dat is dat dierenpark of zo, weet ik veel, vogels. Ik had hem de vorige keer dat ik hem daar zo in de hoek staan. Ja, daar zit Van de Valk Tours. Lol. Hier kan ik hem wel tussen krijgen, denk ik. Kom ik er dan nog uit? Dat niet. Of daar. Hier kan hij wel staan. Ik zet hem zo neer dat er niks achter me gaat staan. Want dan heb ik een beetje meer ruimte. Dan kan ik hem dus nog naar achter trekken en dan naar voren. En dan moet ik wel weer zo eruit. Want ik moet eigenlijk daar rechtdoor om eruit te gaan. Want deze bocht zou ik denk ik niet kunnen maken. 4:30.
Hoppa. En dan de boel op slot. Zien of ik de stroom eraf heb. Ja, heb ik. Deurtjes op slot. Hi. Ik wilde graag inchecken. Veenstra reizen. Hotel is het gebouw hiernaast. De toekamers op de tweede etage, dus 2 omhoog. Oh, hier. Oké. Puppen. Welke zeepjes vind ik echt irritant. Want er ligt dan door die hele wasbak heen te smeren. En je kan het ook niet goed van je handen wassen. Dit is een hele kleverige zeep altijd op een of andere manier. Dan heb je helemaal een vette laag over je handen na de tijd. Nou, dat is echt niet top. Ik had om 6:30 gereserveerd. Ik ben ondertussen even mijn ritvoorbereiding aan het doen. Alles in mijn TomTom zetten. Yes. Dankjewel. 10:30. Ik heb nog even geëdit. En ik ga nu douchen en op bed. Ik hoef pas om 8 uur uit. Want de groep gaat pas om 11 uur rijden morgen. Dus dat is top. Tot morgen. Morning. Maandagochtend. 10 uur. Ik heb alles weer ingepakt. Ik ga zo de bus starten. Groep ophalen. En dan naar Calais, naar de boot. Nee, naar Calais, naar de trein. Gaan we weer. Boot en trein. Heel moeilijk voor mij. Ja, Calais met de trein naar Folkestone. En dan nog een stukje rijden naar Londen. Terugweg gaan we wel met de boot. Weet ik veel wat dat zijn. Emoes met een kuif. Ik heb uitgecheckt. Bussie. Even kijken hoe ik hier wegkom. Ja, deze bocht, ja. Het zou kunnen, maar nee, kan niet. Er staat auto. Hallo, busje. Paspoort. Doe even snel hier ontbijten. Dat kost altijd zoveel tijd. En ik was heel mooi op tijd, maar blijkbaar toch niet. Ik ga maar eens beginnen met manoeuvreren. Plaatsen. Beginland, Nederland. 10:22. Want zie je, hier ga ik nooit linksaf kunnen slaan. Dat is niet erg. Ik wil hem achter mij zo dicht mogelijk langs de stoep hebben, zo. Ik ga nou wel te groot. Er staat een pand achter. Nou, dan steken we hem even een keer. Geeft niks. Ik heb hem er ook zo ingekregen, namelijk gisteren, dus het moet kunnen, zou je denken. Er staat een vuilniswagen achter ons, oké. Kanus. Er staat daar net eentje met een containerbak. Dat is ruk. Dan kan ik die bocht niet maken. Hoi. Hoi. Goedemorgen. Zijn jullie hier nog lang? Nee. Oké, mooi. Want ik moet hier links, maar ik kan nou niet draaien. Maar ik zei al, zou je gelijk aan de andere kant rechtsaf gaan, dat je vanuit eruit kan rijden. Wat, zo nog even keren bedoel je? Nee, waar je net eruit komt. Oh ja, zo. Rechtsaf gestuurd had, achteruit. Ja, maar ik stond aan die kant. Ja, Omdat ik gisteravond had bedacht dat ik deze kant op wil. Jij rijdt. Hé? Jij rijdt. Ja, vind je het goed? Oh, ja zeker. Dan wel. Nou, mag hier ook mee rijden. Ja. Ja, dat mag, maar dat kan je vast niet. Oei. Zo'n bus, hè, is geen vuilnisauto van 8 meter. Of mag ik dat niet zeggen? Lekker die laaghangende takken. Nou, het is 3 kilometer naar de school, dus dat is een paar minuten rijden. Dat stelt niks voor. Oh ja, uitrijkaart. Hoi. Ik word trouwens wakker en ik heb migraine.
Dat is echt niet top. Ik weet niet, misschien was het te warm of zo in de kamer. Ik heb vanochtend al 3 koffie op en 2 paracetamol. Maar ja, het zal wel. Is dan niet heel gunstig voor mijn humeur, maar ja, doe je niks aan. Het mooie Alphen aan de Rijn. Hier zwaaien ze ook. Snel plassen. Dat is mentaal. Mijn mentale plas. Hi. Jazeker. Hallo. Hoi. Teersa, ik heb net mijn handen gewassen hoor. Hi. Nou, super fijn. Is het oké als ik slingers ophangen? We hebben een jarige vanochtend. Ja, doe je ding. Leef je uit. Je kan het wel aan die rekken knopen denk ik, daarboven zo. Hoe wil jij het zo coördineren? Zal ik de kinderen langzaam aan deze kant laten komen dat ze hun koffers... Ja, dat ze het gewoon 1 voor 1 even aangeven. Niet als een bult zo erin smijten. Want hoeveel zijn het er ongeveer? 62. Oh, prima. Volgens mij is het niet Nee, ik zou zeggen, want als het er 80 of 90 zijn, moet ik wel echt even straks Nee, 62 stapelen. Maar en 60 dan past 60 wel. cent. Als we de docenten even als laatste, denk ik, doen. Want Ja. jullie gaan ook weer apart. laatste, ja, ja. precies. En ik doe ook- Nou, eigenlijk moeten die er dan als eerste erin. Maar ik weet niet waar jullie je koffer hebben die staan. kunnen we nu halen. Oh, dan zou ik die liever als eerste hebben, ja. Even een lampje aan daar zo in de keet. Kijk, hier, perfect met die paal. Dat wist ik natuurlijk, hè? Grapje, dat was toeval. Nou, gaan we koffertjes laden. Hoi. Ik heb mijn een beetje provisorisch gedaan. Maar dat Perfect. Ik vertrouw de docenten denk ik het meest in dit geval. Het gaat er meer om dat ze geen shit bij zich hebben waar ik dan voor aansprakelijk ben. Want als er geen naam aan zit, is het automatisch mijn koffer. Ah, zo. Ja, nee, dat is Ik ben Teersa, hoi. Ik gok dat het allemaal wel goed komt. Komt vast goed. Vorig jaar ging het ook hartstikke goed. Ja? Nou, jullie doen veel met OV, dus Ja. van mij heb je weinig last. Ja, er is wel een staking van het OV, las ik. Ja, hebben ze. Stakingen zijn daar wel vaker en er komt eigenlijk nooit wat van terecht. Dus het zal wel meevallen. Hi. Teersa, hoi. Een zak met ballen. Yes. Dank je. Thank you. Dank je wel. Thank you. Yes. Zoveel spul mee dat ze hun eigen tas niet kunnen tillen. Kom op, zelf tillen. Verdorie. Oh. Ik was laatst iemand die vroeg waarom ik geen nagellak en zo heb. En waarom ik geen lange nagels heb. Moet je kijken wat voor werk ik doe, vriendinnen. Oh. Eerst die graag. Is heel zwaar. Ja, dat zal wel. You're welcome. Wow. Mooi. Past easy. Jullie zijn te gast bij mij in de bus. Tijdens het rijden graag de gordels om. Blijven zitten, dus je kan niet lopen met je gordel om. In het gangpad hangen vuilniszakjes. Dus als je troep hebt mag je dat daarin doen. En we moeten de hele week in de bus zitten. Dus ik wil hem graag netjes houden. Maar het gaat jullie vast lukken. We gaan zo rijden naar de boot, naar de trein. Ik zeg het altijd verkeerd om. We gaan naar de trein. Dus een stukje rijden. We gaan onderweg nog even pauzeren. Als we straks ergens stoppen, dan kunnen we even naar het toilet en zo. Aan boord van de bus is namelijk een toilet, maar die mag alleen gebruikt worden in noodgevallen. Want vol is vol en vies is vies. Je kan hem onderweg niet legen, dus we moeten er de hele reis mee doen. Dus dat is even waarom. Ik wens jullie een goede reis. Veel plezier. Lief zijn. Ouders, laat ik het nog gaan escapen. Jongens, we gaan het veel maken. Mooi. We zijn los. 340 kilometer naar Calais. Het is 11 uur, 8 minuten over 11. En we zullen daar om 15:10 arriveren. Dus dat is zeg maar 4 uur rijden. Onderweg nog pauze maken. Half uur, want ik heb hier nu... Nou, hoe lang heb ik hier gestaan? Ik heb hier wel een half uur gestaan. Dus ik heb mooi 1 pauze gemaakt en een kwartiertje koffers geladen. Route
Even kijken. Ja, we kunnen over Bergen op Zoom, maar hij stuurt me voor nu gewoon over Breda, Antwerpen. Misschien dat Bergen op Zoom beter is. Ik pak even mijn Google Maps erbij. Ja, die zegt ook Antwerpen. Via Breda eruit. Het is ook al geen spitsuren meer, hè? Het is 11 uur trouwens. Dus die ochtendspits is al lang en breed weg. Zo, nou we zijn los. Lekker. Een stukje toeren. Yes, I'm speaking Dutch because my English is very bad. Ja. Heeft iedereen zijn paspoort binnen handbereik? In de bus dus niet in het bagageruim. Als het niet zo is, dan ga ik straks even melden. Dan kunnen we hem er in de pauze nog uithalen. En je moet hem dus echt bij je hebben hier. Het is tweetalig onderwijs. Maar daar pas ik mij niet helemaal aan. Als ik mij prettig voel om Nederlands te praten, doe ik dat. En als ik denk, nou, I'm going in English, dan I do it in English. I'm allowed to, hoor ik net. Oké, ik heb dus migraine. En dan ben ik heel erg gevoelig voor licht. Dus het zonnebrilletje gaat maar weer op. Dus ik hou mij even gedijst vandaag. Anders wordt het een lange dag. Want we hebben dus pas om 7 uur de boot vanavond. We zijn om 3:30 of zo bij de boot. Na 4:15. 4:15, 4:45, 4:46, 7:15. Trein, niet boot. Let op, velddienst. Let op, stilstaand voertuig. Je weet het, schat, ik hou ervan en ik haat het. Te lang op één plek zijn kan ik niet. Weet je wat het is? Ik hou het meest van wat ik mis. Het spijt me, schat, zo hard mijn drukkershart. Je weet het, schat, ik hou ervan en ik haat het. Die hele grote highway is only for me. Dat is voor ons het toppunt van geluk. Bestemd op te werken op kantoor. En jij anders aan het op. Dat er onder wel niet voor de Benelux. Echt serieus, hè? Hier, Appelscha, die is ook mooi verdwaald. Met die stoere kerels op de autobaan. Jongens, kom heen. Ongeval Kennedy-tunnel. Oh, nee toch. Nou, dan hopen dat we er nog door mogen. Ik heb heimwee naar jou. Ja, zie je hem er zo tussen proppen. Dan moet ik dus vet hard remmen, hè. Zoveel automobilisten die hebben niet in de gaten wat dat doet met mijn remweg. Als je niet meer komen zal. Kijk, die rechte rijstrook is dicht. Oh ja, daar staat er inderdaad eentje met pech verderop. Dat is ongelukkig. Wat is dit voor waggie? Lol. Geen idee wat dit is. Moeten jullie al plassen? Oh, nou ik wel. Dus we gaan zo even om pauze. Nou, we hebben Antwerpen gehad. Dat is altijd het drukste stuk. Want mijn baas die stelt me steeds wel ergens anders heen. Ja, ik ga hier vast stoppen. Dit is, ja, hoe heet dat ding? Kruibeke of zo. Naar Antwerpen. Ja, en voor de rest komt er ook niet zoveel meer, geloof ik. Niet echt chille opties. Vooral dat stukje richting Brugge. Ja, Kruibeke, 2000 meter. Dat is echt zo'n dood stuk, daar is niks. Dat zijn maar van die hele kleine pompjes waar je niet met zoveel mensen terecht kan. En we zijn nu precies op de helft qua tijd. We hebben bijna 2 uur gehad en we moeten nog 2 uur en 10 minuten. Dus ik lust zelf wel een bakje koffie voor mijn hoofd. En het is ook al 1 uur trouwens, dan kan ik even lunchen. Ik ben nooit om 6 uur klaar. Ik ben altijd de sigaar. De bus vertrekt om 1:30. Dus zorg dat je erin zit. Ja. Is er een kans dat wij eerder die trein op kunnen of niet? Verschilt
Soms lukt het wel en soms lukt het niet. Die Ja. trein is altijd wel aardig strak gepland, Ja. maar we gaan het gewoon proberen. Daarom Ja. kunnen we nu wel ook nog even een pauzetje Ja. doen. Ja, we zijn daar om 4 uur. Kunnen we wat eerder. Ja. We gaan het zien. We gaan het meemaken, ja. Ik heb dezelfde hoop, Ja. maar geen garantie. Ik noem geen tijden voor, voor treinen en zo. Ik zeg dat nooit. Dan... Nee. Ja, daarom. Dus Even plassen. Die boys die zitten daar aan tafel, die wilden er niet uit. Ja, ik wil iedereen eruit, want de bus moet op slot. ...198 kilometer. Oh, hij springt nu naar 197. 2 uur en een kwartier. Dan zijn we er om 3:15. Dus nog steeds op schema. Kijk, als je met de boot gaat, dan ga je dus hier eraf. Rechts, Calais Ferry. En wij houden tunnel sous la Manche aan. Dus dan moeten we nog 8 kilometer rechtdoor. Dus die zit net even wat verder. Oh, jij rijdt als een trein. Oude trouwe diesel. Langs die witte lijn. Dat ding heet sous la Manche, dat betekent onder de mouw in het Frans. Kanaaltunnel. 80 blazen under the sleeve. Mijn navigatie die zegt rechtdoor, maar ik zit even op te letten. Die wil mij over 2 kilometer eraf hebben. Nou, we moeten toch echt hier zijn? Terminaal toerisme. Oké, we zijn aangekomen bij de trein. En we moeten door heel veel poortjes en slagbomen. Paspoortcontrole, douane van de Franse kant. Want we zijn in Frankrijk, douane van de Engelse kant. We moeten goed luisteren naar wat ze hier van ons willen. Dus zorg dat je straks je paspoort bij de hand hebt, zodat we snel in en uit kunnen stappen. Hallo. 68 passengers and 1 driver, 69. I find it. Oh, perfect. Okay, you can go just put Italian 646, no space before. 6:46. Okay, half an hour. Yeah, perfect. Okay, thank you. Thank you. First call in 1 hour. Okay, thank you. Bye. So I have to wait over there. Like on the other side, there's a place for coaches. Yes, of course. Okay, and then in 1 hour we can go. 1 hour, yes, you can go. When you leave. Okay, thanks. First call in 1 hour. Oké, dus we kunnen niet echt eerder. Ja, een half uurtje eerder gaan we. Nou, geeft niks. Hier kunnen we naar binnen. Dit is zo'n douane, hoe heet dat? Zo'n tax-free-achtige situatie volgens mij. Oké, luister goed. We gaan hier de bus parkeren. De dame die zei, first call is in 1 hour. Dus dat betekent dat we pas over een uur door de douane en zo mogen. Dus wij kunnen hier naar binnen. Hier binnen zijn winkels en toiletten. Dus onthoud goed waar de bus staat. Ik zet hem hier bij het zebrapad neer. Dan loop je er zo naartoe. Dus ik wil graag om 4:30 met jullie weer afspreken dat we in de bus zitten. Dus over 50 minuten. Mag ik nog iets zeggen? Zeker. Nou, weer 3 kwartier wachten. Komt goed uit, want ik moest alweer pinkelen als een gek. Ja, ik ga kijken dat ik avondeten kan scoren. Want ja, er is natuurlijk een trein. En op de boot krijgen wij altijd eten, chauffeurs. Maar op de trein niet. Want dat is niks. Dat is immers zo'n lege cabine. Oh, ik sta ook echt fantastisch geparkeerd. 6 meter buiten het vak. Met mijn kont. Ja, met mijn neus sta ik er mooi in. Goh, wat hebben wij een weer gehad, joh, onderweg. Alles. Ja, had ik dat gezegd? 5:45 boot. Nou, dat is over 3 uren. 6:45 bedoel ik. 18:46 gaat hij. Kijk, ik heb een maaltijd gekocht hier. Het was dit. Of allemaal shit met vis en dat lust ik niet. Of een salade. Maar ik moet nog een stukje. En op dat scherm kan je zien
wanneer je mag gaan rijden. Dus ik heb net een kaart gekregen van die dame bij de poort met L1 erop. Dus het gaat op alfabet. Dus wij zijn L. Ze zijn nu bij, weet ik veel, bij F of zo. GH, JKL, dus het duurt nog wel even. En ik zie dat al die treinen van dit uur worden gerescheduled naar een half uur later. En die van 5:15 ook. En die van 5:15 ook. En wij zijn 6:15. Dus we hebben nog even. Nou, gewoon goed in de gaten houden. Hoef eigenlijk niet zoveel te doen. Gewoon wachten. Heeft iedereen zijn stoel weer gevonden? Paspoorten bij de hand? Mooi. Dan gaan we naar de controles toe. Ik ben een beetje out of energy. Dat is van mijn hoofd. Coach only. Okido. Oké. De poort gaat open. Ik parkeer naast het hokje. En dan stappen jullie uit. En dan gaan jullie gezamenlijk door de deur waar die meneer nu heen loopt. Dus daar moeten jullie allemaal naar binnen met je paspoort. En dan ga je door de check. En dan als je eruit loopt, sta ik om het hoekje weer klaar met de bus. En dan mag je weer instappen. Dus uitstappen, achter de bus langs. En daardoor de schuifdeur naar binnen. Met je paspoort. Nou, dan gaan we nu naar de volgende poort. UK Border Control. Dan gaat mijn paspoort in ieder geval er doorheen. Hi. One driver or two? One. Lovely, may I have your passport, please? Thank Yeah. you. How many passengers do you have on board? 68 passengers. And why are they coming to the UK today? It's a school. We're heading to London. How long for? We leave on Friday again. Oh, okay. Rest of the week then, yeah? Yeah. Thank you. Do you know where to go? Yeah, on the right. Yeah, and right by that barrier there. And they can... Yeah. That's lovely. Thank you very much indeed. Thank you, bye. We gaan weer voor deze slagboom uitstappen. Dan mogen jullie weer met je paspoort naar binnen. Dit is de UK border, de Engelse grens. En dan sta ik straks achter de slagboom jullie weer op te wachten. Daar komt iemand. Kenteken of zo. I just need to check if everybody is outside. Sure, come on in. Check of iedereen eruit is. Great. You're welcome. Thank you. Oh, on the left moet ik parken. Nou, dit gaat echt vlot met deze groep. Ik heb ook al groepen meegemaakt dat het veel langer duurt. Maar dat gaat goed, joh. Large vehicles. Nou, de laatste halte is de poort waar we eigenlijk inchecken. Oh, dat is hier al. Nou, in mijn hoofd was het verder weg. Het is ook zo slecht ingericht hier. Ingericht. Bonjour. Any special needs on board? No. No? Lane 3. Oké. Thank you. Lane 3. We staan nu voor de laatste slagboom. En we wachten totdat die open gaat en dan gaan we aan boord. We mogen door. Naar de volgende. If you look over to your right, you will see the train. Daar gaat de vrachttrein. Maserati. So far. If we go in, please rest because I need my mirror. It's over there. Can you put your hands a bit more closer to your face? Yeah, thank you.
stationmedewerker. Ah, we're in the back. Nou, wow, it's getting more easy every time. Ja, zullen we ze binnen laten? Of, Oké, ik wil ze niet hiervoor hebben, dus dan gewoon via de achterdeur. Want dit is mijn pauze. That was impressive, wasn't it? Can I have a hand for the Ghost Rider, please? Bedankt. Kijk, we staan weer in de trein. Nou ja, dit ging trouwens veel makkelijker weer dan de vorige keer. Moet je gewoon even 3 keer doen blijkbaar. En ik klapper hem er zo naar binnen. Je mag dus niet voor en achter de voertuigen lopen. Mochten ze gaan schuiven of whatever, dan zit je er in ieder geval niet tussen bekneld. Nou ja, dit is het. 3 kwartier overtocht. En dan zijn we er. Verder is hier niet zoveel te zien. Dus ik zit met mijn motor aan in die trein. Dat mag helemaal niet. Maar ja, ik moest mijn magnetron gebruiken. En die kerel boos, jongen. Ja, dat snap ik. Engine off. Engine off. Ja, I need food. Sorry, man. Nou, het is in ieder geval warm. Smakelijk. Ik zie trouwens dat we nog een trein eerder hebben. Dus 2 treinen eerder in totaal. 6:15 zijn we nu gaan rijden. Het is nu 6:30. Ik ga even naar de wc voor. Dinosaur defect. Echt? Yes. Het toilet is kapot. Nou, dan ga ik ook niet helemaal naar voren lopen. Ik weet niet hoe ver het is. De rolluikjes zijn omhoog, de deuren zijn weer open. Welkom in Verenigd Koninkrijk. Nou, nou is weer de trein uitrijden. Die randen hier die zijn van metaal zo, daar kun je echt mooie banden op lek rijden. Dus ik check alleen mijn linkerspiegel dat ik zo steeds een beetje gelijke afstand hou. Oh, we gaan rechts eraf, lol. In mijn hoofd gingen we links eraf. Wachten? Oké. Oké, in de UK. 6 uur 's avonds is het hier. Nou, en hier ga je zo de snelweg op. Dat is toch raar. Zo de M20. Hop op. Welkom in de UK. Het is nu nog 100 kilometer naar Londen. 1,5 uur. Kijken wat hij ervan maakt. Heb ik al internet? Ja. In the group app or personally, best to contact us first.
I knew exactly who was at the presentation. Zo, dankjewel. No problem. Ik ga even snel met de vuilniszak door de bus heen, want dan heb ik alvast het vuilnis. Als een stel gekken alle koffers eruit gehaald. En nu staan al die kinderen te wachten op hun gastgezin, ouders. Ik hoop dat de docenten met de taxi gaan, want dan kan ik de bus hier laten staan. Dan heb ik gewoon een parkeerplek voor de nacht. Dat zou mooi zijn. Maar goed, geen garantie. Oké, het plan is, zij gaan met taxis sowieso naar het hotel. En er is plek in de taxi, dus ik ga mee met de taxi. Dan hoef ik ze nu niet naar het hotel te brengen, want ik heb nu parkeerplek. En als ik nu wegga, dan denk ik niet dat er nog parkeerplek is. 20:48, dus dat is 21. Dan mag ik morgenochtend om 6 uur weer rijden. 7 om 8 uur heb ik er 11 uur rust op staan, dus dat is perfect. Papiertjes, snel mijn tas even inpakken en dan even zien, waar zijn we? Woolwich. Let was ik vertrokken, 10:22. Dus werkdag van 10 uur en 26 minuten. Niet slecht. Oké, roomtour. Prima. Mooi. 8:30 Engels, 8:30 Nederlandse tijd. Ik ben in mijn hotelkamer. Ik ben er ook klaar mee voor vandaag, dus ik ga douchen en op bed. Ik moet ze morgen om 8 uur even dit kleine stukje naar de metro brengen. En dan heb ik de hele dag vrij en dan haal ik ze 's avonds om 6:30 weer op. Dus dat is een beetje hoe deze week eruit gaat zien. Woensdag hebben we wel excursie en donderdag weer hetzelfde verhaal. Ja, dus lekker koesen en tot morgen. Goedemorgen. Het is dinsdag 7:15. We gaan zo even de groep ophalen en naar de metro brengen. En dan hebben we eigenlijk de hele dag voor onszelf. En dan vanavond brengen we ze weer terug. Ik ga even koffie halen beneden en dan ga kijken of ik met de Uber kan. Want het is niet zo lekker weer. Dus ik ga niet steppen nu. Want het is heuvel op, heuvel af. Dus één hele steile helling zit erin. Ik heb mijn daily driver wel mee, maar goed. Thank you. Have a nice day. En onze slaapkamer doet dan niet dicht. Dan is het thuis niet zo erg dus. Gaat het regenen? Oh, kom maar. Ga dan maar ergens zitten. Morning. Hey. Morning. Kijk, dit doen we dan straks. Nu bedoel ik. Van hier naar dit is waar het hotel is. 2,8 kilometer en vanavond is weer terug. Maar ik moet wel hier parkeren, dus tussendoor zet ik hem hier neer. Nu een half uur werk en vanavond een half uur werk. What? You're gonna be in this bus in 5 minutes. Listen what? My aunt that I can tell you, I Ben je nou echt zo achterlijk dat je nou daar gaat staan, precies? Hey, zie
see them in the uniform? This is what we are trying for you guys to do in the project. Yeah, I got really short. Definitely well Hier valt nu alweer kauwgom naar beneden. Ik ben vanochtend een half uur bezig geweest om de bus schoon te vegen. Een vol tasje met allemaal zooi. Dus degene die dat nu hiervoor op de trap laat vallen, mag dat zelf even komen opruimen. Dankjewel. Vriend, even opletten. Loving on the highway. Okay, students, quickly listen up. In a moment, we are going to get off the bus and clean in and under your chair, so check that now. Quickly, everything you need, you have to take with you. Ga je snel verkeren hoor. Ja. Want dan staan we midden op de weg uit te stappen. Zo. You're welcome. Nou, jeugd eruit gezet. Het is nu 8:45. En nou dus weer terugrijden en met de Uber terug. Dus dan ben je gewoon zeg maar 1,5, 2 uren kwijt aan 6 kilometer. Wat een onhandig drukke weg dit. Er zitten allemaal scholen hier, maar het is zeg maar niet zo breed. Ik weet niet of je dat kan zien, maar het is best wel een steile klim. Dus als ik stop moet ik ook nog hellingproefje doen. Nou doet een bus dat vrij goed zelf, maar niet altijd. Er zit een heel klein bassist op en die houdt hem dan zodra die motor op het aangrijppunt zeg maar zit. Dus dat hij begint met optrekken, dan pas laat hij dat weer los. Het gebeurt dus alleen als je je rem heel stijf hebt ingetrapt. Als je dat bijvoorbeeld niet hebt gedaan en je laat je voet los van de rem, dan begint de bus wel gelijk te rollen. Dus het is alsnog opletten dat je niet achteruit rolt. Want ze zijn hier ook niet zo handig en ze zetten hem klem achter die bus neer. Dus ik heb niet heel veel ruimte om te manoeuvreren of te rollen of iets. Gaat hij ernaast staan? Dat heeft toch geen nut, kerel? Moet en zal er achterlangs. Is goed zo. Die rijdt bijna daar tegenaan. Annie. Want die zit niet op te letten. Ik weet wel dat het past. Dan steek ik mijn hand op dat het goed is. Maar die mensen zijn al in paniek. Want dan zien ze dat ik er vrij dicht langs kom. Dus dan rijden ze elkaar bijna aan. Omdat ze ruimte willen maken voor mij. Dat hoeft niet. Het past wel. Daarom steek ik mijn hand op. Dan moet je nagaan. Ik ben nu niet eens in het centrum van Londen. Hè? We zitten in Woolwich. En het is hier gewoon al gekkenhuis. Maar Londen is zo groot. De toeristische attracties die staan ook zo ver uit elkaar eigenlijk. Ja, zie je wel. Nou is mijn parkeerplek dus weg. Verdorie. Dat is wel echt druk. Oh ja, hier parkeren mensen natuurlijk gratis gewoon de hele dag. Gewoon even tegen het verkeer in hier. Anders kan ik de bocht niet maken. Waar moet je zijn? Nou, helemaal ruk. Geen parkeerplek. Ik weet niet waar ik dit ding nou kwijt moet. Ik zou het niet weten. Oh, daar is nu wel een plek. Ik zet hem daar neer.
Nee, was ik niet tussen. Going back where I fully met. Ik mag precies hier natuurlijk niet staan. Dit is een gedoe, jongen. Ik kan nergens parkeren overdag. Als je 's avonds komt, heb je mazzel dat er plek is op die plek waar we gisteren stonden. Maar overdag is het gewoon niet te doen. En nu snap ik helemaal waarom ik vorig jaar deze rit zo heb vervloekt. Want ik blijf maar rijden en kijken en doen naar parkeerplek. En dan heb ik straks eindelijk een plekje en dan is het weer een heel gedoe om bij mijn hotel te komen. Ik weet ook niet hoe het anders moet. Er is hier gewoon helemaal niks in de buurt waar ik kan staan. Dus ik ga nu even kijken. 8 kilometer rijden en dan zet ik hem daar neer. En dan moet ik maar weer met een taxi terugkomen of zo. Dit is echt bijzonder vervelend. Dat is een uitdaging. Een enkele gele streep langs de weg betekent niet parkeren tussen wat er maar bij staat. Bij een rode streep mag je helemaal niet stoppen. En bij, oh, ik moet naar rechts. Bij 2 gele strepen mag je ook niet stoppen of parkeren of iets, überhaupt niet. Dus ja, het is allemaal lastig hier. Kijk, deze streep hier links, daar mag je dus niet stoppen. Dat is een route, dat betekent dat je moet doorrijden. Dat heb je hier heel veel, red route. Daar staan ook auto's. Oké, Woolwich New Road. Daar is wel een heel groot parkeervak. Oh my god, als dat toch lukt. Calderwood Street, daar is ook. Ja, dat is alleen voor auto's. Deze zoektocht, dat vind ik echt vervelend. Het gaat mijn hele dag naar de knoppen voor niks. Ik ben al een uur aan het rijden en ik heb maar 3 kilometer effectief mijn werk gedaan. Door. Hier staan ook allemaal mensen geparkeerd. Residence parking, jammer. Parking Woolwich New Road. Nou, daar moet ik heen. Ja, dan moet ik hier naar rechts. Nou. Helemaal ellende hier. Als het past, dan past het. Ja, dat is een inrit. Ah. Ik zet hem even een stuk nog naar achter. Want hier is een hek. En anders kan ik vanavond niet goed indraaien om er weer uit te komen. Mocht ik klem geparkeerd staan. Perfect. Oké, ontzettend slecht internet hier. Daar word je ook scheidsziek van. Ik heb altijd slecht internet in Engeland. Oh, het is een app. Pay by phone. Oké, het is gelukt. Ik heb nou eindelijk een parkeerplek betaald en een Uber geboekt. Dus alles via de app. Dus ik heb voor 8 uur geparkeerd voor 7 pond. Dus daar doen we niet moeilijk over. En nog een taxi terug naar het hotel geboekt. Dus ik sluit snel de bus af. En dan neem ik alles mee naar mijn kamertje. En dan ben ik hier vanavond alweer. Nou, nu viel het gedoe dus wel mee. Als ik dit eerder had geweten... Maar ja, vorig jaar was exact hetzelfde verhaal. En toen werd ik helemaal gek. Toen heb ik gewoon hele dagen in de bus gehangen. En toen, nou, ik wil bijna zeggen dat ik depressief was aan het eind. Ja, dat is ook niet zo gek. Dat is toch geen zakken aan op deze manier. Maar nu reed ik denk ik ga gewoon rijden. Kijk wel of ik een parkeerplek tegenkom. Nou, gelukkig ja dus. Mijn mazzel. Volgens mij is dit hem. Ja, even de deur op slot. Hi. I didn't see you were already there. Thank you. You guys are so quick. Hi. Ik ga niet weer mijn humeur laten verpesten door gedoe. Oké, even omgekleed. En ik heb voor vandaag een dagkaart gekocht in de gym. Een dagpas voor 13 pond. Kijk, ik was vanochtend nu zat ik 3 uur geleden in de Uber. Dus 3 uurtjes bezig voor een rit van een kwartier. Maar goed, omgekleed. Ik loop naar de gym. Dat is hier 5 minuten vandaan. Pure Gym.
was dat. Gym. En nu ga ik naar de Everstrune. Kijk, ik zit in Woolwich. En die kant op is het hotel. En hier zijn allemaal winkels en toko's en eten. En hierachter zit volgens mij nog een marktplein. Daar waar die bus nu vandaan komt. Dus ik ga even sneupen. Even editen. 1:30 is het. Dus ik heb gedoucht. Schoon pakje aan. Ik ga nu naar de bus. Hoe laat leven wij? Oh, ik krijg appje 6:15 ophalen. 6:45. Nou, terug naar de meeting point. En dan is het weer einde werkdag. Ja, dan ga ik 6 uur die kant op. Ben ik om 6:20. Ja, dat is zat. Uber is onderweg. Die is hier steeds binnen 2 minuten. Een Toyota. Allemaal Toyota's hier. 25. Donna Merit. Daar is de Uber. Gevonden. Het is 6:15. Maar ik ga maar alvast bij het hotel staan. Want ik heb hier geen internet. Nou, hier rechtsaf vind ik gewaagd. Maar prima. Ik zie niks namelijk. Handig, Europese bus. Jeetje. Nou, maakt niet uit. Prima plekje. Ze zijn hier 6:15, denk ik. Dus perfect. Oh, nog even lekker chillen. Oh, gaan we weer. Oké. Als ik achter het stuurtje schijn. Oké, iedereen. Graag de rugleuningen zo weer even rechtop. Armleuningen, gordijnen, alles wat je aangeraakt hebt, weer even terug. Fucking hell. Dat was niet. He just said that emotions in his eyes when he looked up. And you can hear him find the answers. Girl, now. You may change your mind, or the weeks are hard. Zes minuten over 8 is het nu. Vanochtend om 9 uur begonnen, dus 11 uurtjes. En tussendoor natuurlijk gechilled. The teachers this morning. Yeah. That they did. Ik sluit deze video hier af. Bedankt voor het kijken naar deze video. Als je kan missen, laat even wat highpunten achter. En dan zie ik je bij de volgende video. Doei! She's flying through the air behind the